is vandaag zondag en ik ben samen met Sabine. Joujou. En Amanda. Hallo. En wij zijn op Coney Island. Het is vandaag best wel lekker weer. Ik denk 17 graden of zo. En ja, zoals je kan zien, hier is het strand. En omdat ik er natuurlijk nog maar even ben, wilde ik het graag nog gezien hebben. Dus het is wel nog een beetje fris hier. Ja, het is ook maar gerust koud. Ja, inderdaad. Mijn vrouw heeft het ook koud. Nou, we zijn nu in Luna Park en hier heb je allemaal attracties. Het is wel leuk, maar er zijn ook een paar dingen gesloten volgens mij. Want de schisser was open gegaan. En het is ook best wel duur. Maar het is wel leuk om hier een keer geweest te zijn. Nou, we hebben toch maar besloten om in één attractie te gaan. Mijn vrouw hier heeft me overgehaald. Wat? Dat jij me hebt overgehaald om in die attractie te gaan. Nee, ik ben er maar één keer. Ja. Ik ben er maar één keer en we gaan in dat gekke ding daar. Dus ja, hè. We gaan het zien, we gaan het meemaken. Nou, we zijn net in die ene attractie geweest, hebben jullie gezien. En er nog eentje. Velen zullen die motorattractie in Toverland wel kennen. Maar dat was eigenlijk hetzelfde, maar dan met paarden. Dus ja, die hebben we ook nog gedaan. Maar het is wel echt super leuk hier. En nu begint het zonnetje ook weer te schijnen, dus dat is nog beter. Amanda, huh? Did you like it? Oh yes, it was awesome. Het is vandaag donderdag. Het is nog geen weekend helaas, bijna. Maar zoals je aan mijn shirt kan zien, ik ga straks naar een Harry Potter voorstelling. Ze hebben, ja, het is een Broadway show, maar het is niet echt een musical, want ze zingen niet. Maar het zijn twee delen en ze zijn eigenlijk echt ontzettend duur. Maandag was ik met mijn collega alleen op kantoor. En toen zei mijn collega ineens van, Janine, wil je naar Harry Potter? Dus ik zo, je maakt een grapje toch? En toen zei hij, nee, we zijn net uitgenodigd om naar Harry Potter te gaan. Dus ik ga gratis naar twee voorstellingen van Harry Potter toe. Vanavond is het eerste deel en morgenavond is het tweede deel. En ik ben zo excited. Echt, het stond echt al een tijdje op mijn bucketlist. Voor de plekken die wij vandaag hebben zijn de kaarten volgens mij $350. Voor de twee voorstellingen dus. Dus echt bizar duur. Maar ik mag hem nu gewoon gratis zien. En ik ben super excited. Ik moet wel over een kwartiertje zoiets weg. Dus ik moet nu even eten. Maar dat is het volgende punt. Ik durf hier beneden niet te eten. Want er zijn over de 100 mensen zijn ziek. Dus ze denken dat ze het norovirus hebben. En ja, er worden met de dag dus meer mensen ziek. En nou, ik heb me letterlijk de afgelopen week alleen maar opgesloten op mijn kamer. Of ik ben buiten gaan lopen. Ik heb nog geen enkel moment thuis gegeten, want dat durf ik gewoon niet. Ik ben bang dat mensen me aansteken. En normaal, ja, als iemand me aan zou steken, zou ik het prima vinden. Maar omdat ik nu Harry Potter gepland heb, dacht ik van, ja, ik moet me even, zeg maar, niet ziek voelen. Want dat gaat niet goed. Dus ik heb me goed afgeschermd van de buitenwereld. En ja, vandaag is het zover. Ja, ik ga jullie natuurlijk gewoon laten weten hoe het was. En ja, ik kijk er zo erg naar uit. Nou, het is vandaag vrijdag en zoals je kan horen ben ik steeds weer zieker aan het worden. Gelukkig heb ik niet dat virus, of ja, nog niet. Maar ik ben wel een beetje verkouden aan het worden. Maar ja, als het daar maar bij blijft, als ik deel 2 van Harry Potter maar kan zien vanavond. Want we hebben gisteren deel 1 gezien en oh, hij was zo vet. Ik heb echt nog nooit zo'n vette show gezien. En het is dan wel, ze zingen dan wel niet, want ja, het is geen musical, dus ze zingen niet.
Maar ze hebben wel echt super vette muziek. En gewoon vonken die van de toverstoffen afkomen. En mensen die ineens verdwijnen. En spullen die door de ruimte heen vliegen. Maar ja, en op het laatste was echt een heel apart einde eigenlijk. Maar wel echt super vet. Ik mag daar niet te veel over vertellen. Want ja, dat willen ze natuurlijk niet. Ze willen natuurlijk dat je hem ook zelf gaat zien. Maar ja, het einde was echt ziek goed gedaan. En ja, de kindjes voor me en naast me, die waren allemaal super bang. Maar ja, is dat mijn probleem? Nee. Dus ja, en toen stond er To Be Continued. En vanavond gaan we het tweede deel zien. Ik heb ook nog iets kleins gekocht. Daar ben ik ook heel blij mee. Een klein uiltje. Ja, ik wilde iets kopen en dit was best wel goedkoop. Want ik dacht, die truien en zo en het t-shirt. Ik denk, wat heb ik daar aan? Dat ga ik toch nooit dragen. En die tassen waren op zich ook wel leuk. Maar ik ga even wachten tot vanavond. Want dan is er waarschijnlijk andere merchandise, denk ik. Het is vandaag zondag en ik ben samen met Sabine. Ik heb een bankje. Ik heb koffie gehaald. En wij zijn ergens uptown en we gaan naar de Cloisters toe. Dat is daarachter, denk ik. We weten het niet zeker. Maar dat zijn oude kloostergangen. En ja, dat wilden we nog graag zien. Dus dat gaan we vandaag doen. En het is lekker weer vandaag. En ja. Gedeelte en wij zitten even lekker te genieten van de zon.